Hey, welkom bij het kanaal van Lucky Bastard. Je ziet het, ik heb hier heel wat speldozen staan. En dat is ook nodig voor de eerste aflevering van het nieuwe seizoen van Bordspellen Nieuws en Reviews. En we gaan het format een beetje veranderen. En omdat we 2 maanden stil hebben gelegen, als het ware, toch wat betreft dit soort video's, ga ik eigenlijk een dubbele aflevering ervan maken. We gaan heel veel spellen de revue laten passeren, meer dan dat je hier zelfs ziet. Nu wat betreft het nieuwe format, het zal misschien wel opvallen, niet al deze titels heb ik al op mijn kanaal staan in de vorm van een uitlegfilmpje. Dus jullie gaan mogen stemmen welke van deze titels jullie willen zien verschijnen. Waar willen jullie een uitlegfilmpje van en misschien zelfs nog een iets uitgebreidere review? Dus geef zeker die speltitels hier beneden in de commentaren of like iemand die de juiste titels heeft opgenoemd. Vooraleer dat we gaan beginnen aan de reviews, beginnen we zoals gebruikelijk nog altijd aan het nieuws. In het nieuwssegment ga ik het niet over spel hebben vandaag, want er zijn er al zoveel waarover ik ga praten. Maar we hebben wel een aantal interessante activiteiten die op het programma staan. Op 22 september hebben we het spelfestival in Genk, waar ik jaarlijks eigenlijk naartoe ga. En hier kan je spelletjes proberen, spelletjes kopen, van alles en nog wat eigenlijk. Heb je zoiets van spelletjes spelen? Ja, dat doe ik wel graag, maar ik maak liever spelletjes. Dan is er ook nog de prototype dag waar dat je naar kan toegaan als deelnemer. Maar dan moet je je inschrijven natuurlijk in Brecht. Of je kan ook als bezoeker er naartoe gaan. Deze vindt plaats een week na het spellenfestival op 29 september. En de link daarvoor vind je hier beneden in de omschrijving van mijn video. Heb je zelf nog een activiteit die je wilt toevoegen aan mijn video's? Stuur me zeker, zodat ik het ook kan vermelden in een van de volgende video's. En dan komen we tot de spellen. En de spellen ga ik een beetje anders indelen, zoals ik al heb gezegd. Mijn format is veranderd. Ik ga het meer hebben over welke spellen heb ik de afgelopen maand, en in dit geval dus 2 maanden, gespeeld. En dan ga ik heel kort en bondig beschrijven wat is het voor een spel. En misschien ook hoe is die eerste ervaring gelopen. Wil ik het nog spelen? Is mijn goesting groot? Of is eigenlijk mijn goesting eigenlijk onbestaande om het opnieuw te spelen? En ik ga beginnen met de spellen die ik eigenlijk al jaren, of toch al eventjes ken, maar dat ik toch al op zijn minst een filmpje van heb gemaakt. En eentje die ik leuk vond om opnieuw te spelen was Anachrony. Voor jullie die mijn top 100 op de voet gevolgd hebben, jullie zullen het wel weten, mijn top 10 aller tijden, daar staat Anachrony in. En het is niet zo'n gemakkelijk spel om op tafel te krijgen, dus ik was blij dat ik een groep heb gevonden. En dat is eigenlijk ook dankzij mijn laatste video. Nu heb je het misschien gezien in de aftertalk, of hoe moet ik het zeggen, de bloopers. Het zijn niet alleen echt bloopers. Dus ik heb mee aan tafel kunnen schuiven met onder andere Jerry om een Anachrony te spelen met een viertal van die kleine modules als uitbreiding. Altijd leuk om er naar terug te keren. Ook heb ik Challengers gespeeld de afgelopen maand en dat is ook eentje die in mijn top 100 stond. Ik speel die vooral op Borg in Arena, dus het is af en toe leuk om die ook nog eens echt te spelen. Zeker omdat ik ook een uitbreiding heb die je niet op Borg in Arena kan spelen. Wel losstaand van het basisspel, maar ik heb ze gemixt eigenlijk door elkaar. Ik heb beginnerskaart, of ja, doos 1 kaarten, doos 2 kaarten met elkaar gemengd. En daarvan heb ik een setje gemaakt om te spelen. En het probleem bij dit spel is dat het nogal een chaos is. Zeker als niet iedereen het kent, wat in dit geval zeker het geval was. En je moet dan constant van tafel wisselen. Maar de ervaring zelf, het spel zelf, vind ik gigantisch leuk. Dus ik hoop gewoon dat ik op termijn iedereen bekend kan maken met het spelletje. Waardoor het eigenlijk heel vlot op tafel kan komen in de spellenclub. Want we hebben het gespeeld met 7. En dat is natuurlijk ook niet helemaal ideaal. Eigenlijk is 8 nog net iets beter. Circle the Wagon stond ook in mijn top 100. En zo gaan we nog wel even verder. Ik heb een aantal spellen opnieuw kunnen spelen. Ik denk deze naar aanleiding van ook een video. Ik denk die met Tim, als ik me niet vergis, hebben we dat samen even kunnen spelen. En ik vind het echt nog altijd een geweldig spel. De mogelijkheden dat in dit kleine doosje zit, met maar 18 kaarten geloof ik dat het zijn, ja, dat is fenomenaal. Ook weer iets langer geleden, Cloud Age, stond ook hoog in mijn top 100. En ik heb ben een solo campagne begonnen, ik heb hem nog niet afgemaakt. En ja, ik weet weer waarom die zo hoog staat in mijn top 100, want ik ben nog maar aan het spelen met de basisregels eigenlijk. En in de loop van de campagne komen er nog regels bij. Maar ik vind het nu al heel goed. Ook de volgende, It's a Wonderful World, staat in mijn top 100 hoog aangeschreven. En deze heb ik nog eens solo op tafel kunnen gooien. En dat eindigt nooit bij 1 potje. Ik doe het altijd nog minstens een tweede keer. Omdat ik ondertussen ook met de uitbreiding erbij zo'n hoge stapel aan kaarten heb. Die ik toch grondig wil verkennen. En ja, vind ik altijd leuk om te doen.
Je kan me zelfs een solopotje zien spelen op mijn kanaal, met de uitbreiding erbij. Ook lang geleden, Micro Macro, een spelletje waarbij je eigenlijk op een Waar is Waldo kaart in wit en zwart gaat kijken wie de moord heeft gepleegd, door karakters te volgen die zich over de map verplaatsen. Ik vind het geweldig en ik heb nu nog de derde variant geprobeerd, dus weer nieuwe zaken om op te lossen. Ook over Prinses Ying heb ik het gehad in mijn top 100 en die was sterk gedaald omdat ik het niet met de juiste personen had kunnen spelen. En dat is nu veranderd. Ik heb hem opnieuw met mijn neef kunnen spelen. En ja, dat is toch altijd wel leuk. Die lagen die erin zitten, terwijl het zo'n simpel spelletje is met spiegels, probeer je eigenlijk te achterhalen waar de tegenstander zit. En die tegenstander probeert aan de overkant te geraken bij jou. En jij doet terwijl hetzelfde. Dus ja, ik vind dat altijd geniaal in zijn eenvoud en zoveel mogelijkheden om te bluffen. Ook een heel simpel spelletje is Tracks. Deze heb ik nog eens met meer kunnen spelen. En ja, die speelt in 10, 15 minuten. Eindigt meestal ook niet na één spelletje, meestal wordt er nog eens opnieuw gespeeld, waarbij je eigenlijk kaartjes gaat opendraaien met kleuren op en dan mag je een pad vormen die die kleuren verbindt met elkaar en zo probeer je eigenlijk sneekgewijs eigenlijk jouw weg over heel het bord te verspreiden, zodat je snel bij de cijfertjes geraakt, die punten opleveren als je daar eerst geraakt, dubbel zoveel als je er eerst geraakt en anderzijds probeer je eigenlijk heel je bord gevuld te krijgen. Lang geleden en ook al op mijn kanaal, is Wingspan. En ik ga er ook ineens deze bij betrekken. Hier hebben we Wormspan. In de komende maand mag je eigenlijk een overzicht verwachten van Wingspan, al zijn uitbreidingen en dan ook nog de vergelijking met Wormspan. De afgelopen tijd heb ik Wingspan kunnen spelen met een aantal uitbreidingen, vooral solo wel, en Wormspan ook. En ja, ik kan haast niet wachten om jullie mee te delen wat ik er nu van vind en wat ik nu de beste combinatie vind van spullen om te gebruiken. Maar daarvoor moet je toch nog even die video afwachten. En dat wat betreft eigenlijk de spellen waarvan ik al een uitlegvideo op mijn kanaal heb staan. En nu ga ik even terugkijken naar die laatste maand nog. We zijn begonnen met Kashgar, Merchant of the Silk Road. En dat is een spelletje dat ik jaren geleden voor het eerst heb gespeeld. En ik heb het ondertussen geleend. Allee, ik heb het een tijdje geleden geleend om het eens opnieuw te spelen. Want ik herinnerde me wel dat er iets heel interessants in zat. En dat is ook zo. Want je hebt eigenlijk drie rijen met karavanen waar je constant mensen aan gaat toevoegen. En je mag enkel de voorste in de karavaan activeren. Daarna ga je die terug van achter in zijn rij steken. Nu, ik vond dat het wel iets miste. Eigenlijk zou je twee van de drie rijen moeten kunnen activeren in jouw beurt. Want beurten gaan wel heel snel daardoor, doordat je er maar eentje kan doen. Maar je hebt bijna geen incentive om eigenlijk verschillende rijen goed te maken. Je wil eigenlijk de hele tijd dezelfde rij. Nu, op een gegeven moment wordt die natuurlijk te lang. En ik vind dat er te weinig samenspel is tussen die verschillende rijen. Daar komt het eigenlijk op neer. Of het zijn eerder kolommen dan rijen, maar goed. En verder ga je eigenlijk gewoon contracten vervullen. Maar ik vind het basis en principe van die drie rijen, wat eigenlijk ergens wel ook een beetje een gedoe is, omdat dan de hele tijd die terug van achter te steken, alles vooruit te schuiven. Maar ik vind dat eigenlijk wel een schitterend idee. Het werkt alleen in uitvoering niet zo goed als ik hoop. Alleen denk ik wel, dit is een supersnel spel. In een half uurtje gespeeld. Met twee spelers. Dus ik denk als je het op die manier kan spelen, dat het echt wel eentje is om op te zoeken, om eens te proberen. Toen heb ik Spiel des Jahren winnaar, Captain Flip, heb ik ook even onder de loep genomen. En dit is echt zo'n vlot spelletje. Het is heel veel geluk mee gemoeid. Wat je hier doet, je gaat gewoon een tegeltje trekken uit een zak en dan ga je kijken, wil ik die tegel? Wil ik hem niet? Kan ik hem omdraaien? Maar eenmaal omgedraaid kan ik niet meer terugdraaien. En dan ga je die op jouw piratenschip of op jouw, wat is het, je hebt verschillende scenario's waar dat je in kan spelen. Dan ga je erop leggen en die scoort op een bepaalde manier. Super basic, maar doordat je eigenlijk veel variatie hebt, of je hebt vier verschillende kaarten eigenlijk, degelijk materiaal dat gebruikt is, vind ik het echt wel een spelletje dat ik hoog zou aanschrijven. Het duurt bovendien ook maar 20 minuutjes zoals op de doos staat. Lijkt me straf als je veel langer zou spelen dan dat. Later heb ik ook twee solo-puzzles van 99 Games in mijn brievenbus gehad. En ik ben wel een solo-speler, maar dit soort puzzels is eigenlijk meer zoals de smart games die wel gekend zijn. Ik denk dat daar een concurrentie mee moet gaan. En ja, dat is niet helemaal mijn ding. Ik zal dat misschien wel interessant vinden voor een paar keer, maar daarna heb ik het ook gezien. Ofwel zijn de puzzels te moeilijk, ofwel... Ja. De versie die ik had bestond uit katten die je op elkaar kon stapelen. Ik vond het ook soms een beetje tegendraad, omdat je ze dan eigenlijk ondersteboven gaat zetten ofzo. En dat doe je normaal niet met katten. En dat zijn eigenlijk dimensies die je dan moet gebruiken, waar dat je eigenlijk niet, wat dat niet natuurlijk aanvoelt, om een of andere reden.
Is het daarom slecht? Nee, zeker niet. Ik vond het heel leuk om te doen. Maar zoals ik zeg, na een paar keer heb ik het ook wel gezien bij dat soort puzzels. De andere, Flexpuzzler, vond ik persoonlijk veel te simpel. Het was meer een soort van gadget om te hebben en mee te spelen. Want de puzzels die erin stonden, die had ik in een vingerknip opgelost eigenlijk. En we blijven bij 99 Games en ook een prijzenpakker, Sky Teams. Dit spelletje is een coöperatief spelletje voor enkel met twee te spelen, waar dat je een vliegtuig moet veilig laten landen. En er zijn verschillende vlieghavens, verschillende omstandigheden waarin je moet werken, die eigenlijk gaandeweg dat je meer levels gaat spelen, dat die moeilijker worden. En je kan een beetje zelf kiezen welk pad je gaat nemen. Dus er zit niet echt een bepaalde volgorde in per se. Ik ben geen coöperatieve speler per definitie, maar er zijn een aantal uitzonderingen. En dikwijls heeft dat te maken met beperkte communicatie. En dat is hier ook het geval. Je rolt je dobbelstenen achter je schermpje en je moet eigenlijk door middel van de dobbelstenen op een bepaalde volgorde uit te spelen, aangeven aan jouw tegenstander, dit zijn mijn mogelijkheden. En dat is in het begin zeker niet gemakkelijk. Daar word je beter in door het vaker te spelen. De communicatie zit echt in het nuanceverschil en soms moet je echt heel alert zijn. En dat gaat niet iedereen mee hebben, dat zit dieper dan de spelregels alleen. Dus ik denk niet dat iedereen deze geweldig gaat vinden. Maar ik vind hem echt wel te pruimen. Een ander dobbelspelletje is Keep It, waar dat je monsters moet verslaan door eigenlijk dobbelsteencombinaties te rollen. En ja, je probeert dat de cijfers overeenkomen met de beschikbare monsters op dat moment. En ja, proberen dat die overeenkomen. Je hebt eigenlijk weinig mogelijkheden. Je start wel met een aantal handkaarten, maar ik heb echt het spelletje maar één keer gespeeld. Dus dat moet je in rekening brengen. En ik had echt de slechtst mogelijke ervaring. Ik heb eigenlijk een heel spel maar twee keuzes kunnen nemen. En de eerste helft van het spel heb ik gewoon niks kunnen doen. Heb ik gewoon het spel moeten ondergaan. En dikwijls was het rollen. Ik kan niks doen. De volgende speler is het. En het komt gewoon omdat ik de kaarten had op handen waarbij ik eigenlijk geen acties kon doen buiten andere acties blokkeren, waar dat ik dan zelf niets mee was. Dus ik denk dat het een heel fijn dobbelspelletje kan zijn voor een beetje brainless te spelen, maar voor mij was het echt niet mijn ding ook. En dat hangt niet alleen af van deze ene ervaring. Een ander klein spelletje, ook in een klein doosje, net zoals Skip It, is Café. En dit was meer puzzelachtig. Dit is meer bijna een solo spelletje. Je kan het ook solo spelen. De enige interactie is, er zijn een aantal kaarten beschikbaar waaruit jullie kunnen kiezen. En als ik een kaart kies, dan is het zo, oh ja, dat mijn tegenstander ook willen kiezen. En daarna ga je ze over elkaar proberen te lappen, want je moet altijd minstens twee vakjes bedekken van een andere kaart. En dan probeer je een soort van coffee engine op gang te zetten. Ik zou durven zeggen, een koffiemolen. En dat doe je eigenlijk door eerst de blokjes, de koffiebonen te produceren. Daarna wil je ze drogen, daarna wil je ze malen en daarna wil je ze verkopen aan de winkels. Je hebt eigenlijk maar een beperkt aantal acties iedere beurt en met één actie kan je één van die vier dingen doen. Maar als je acties van dezelfde icoontjes gaat bundelen, dan kan je zeggen, oké, met één actie kan ik eigenlijk al die icoontjes activeren. En dat maakt het interessant, want je moet constant dingen overlappen. Dus je bent acties kwijt, maar anderzijds wil je ook clusteren, dus je wil soms meer overlappen dan strikt noodzakelijk nodig is. En die balans zoeken, dat vind ik interessant en dat maakt het eigenlijk een geweldig puzzelspelletje dat ook weer in 20 minuutjes of een half uurtje gespeeld kan worden. Ik zal hem even bijnemen, Schrödinger's katten hier. Zit er een kat in dit doosje of niet? Dat is eigenlijk de vraag. En in dit doosje zitten heel veel katten, levende, maar ook dode. Eigenlijk is het spelletje Perudo, maar dan zonder dobbelstenen en met kaarten. Dus ik vind Perudo een heel leuk spel. En ik kan in alle eerlijkheid zeggen, dit voegt er dingen aan toe die verbetering zijn. Maar over het algemeen genomen denk ik misschien dat ik op een of andere nostalgische reden Perudo nog altijd zal verkiezen. Hetgene wat veel beter is, is dat er hier een bordje is waarbij iedereen eigenlijk heel gemakkelijk kan volgen hoe het bod omhoog gaat. Je hebt eigenlijk iets om dat te omcirkelen van, oké, het bod is nu drie levende katten. Als ik nu naar twee dozen ga, is dat meer of is dat minder? Ja, dat is meer. Dat zie je gewoon op dat bordje. En bij Perudo was dat altijd verwarrend als je zegt van, ja, ik ga voor de jokersymbolen. Dat werkt niet zo goed. En dan vind ik dat deze beter aanpakt. Maar er zit meer drama in, meer verrassingselementen, omdat iedereen een bepaalde kaart op hand heeft, een fysiekat. En die kan eigenlijk ineens de regels een beetje aanpassen. Wat zorgt voor misschien meer vertier, maar ik denk dat ik dat net een minder aspect vind persoonlijk.
Want ik ben niet zo de persoon van, haha, ik pest jou gewoon omdat ik toevallig de juiste kaart op handen heb. Het goede hieraan is dat je er maar één hebt en dat je die ook maar één keer kan gebruiken. Dus jij wil eigenlijk op het juiste moment die inzetten. En een ander simpel spelletje is pompen of verzuipen. Heb je zo van die mensen in jouw spelgroep die zeggen van ja, maar ik had slechte kaarten, daardoor heb ik verloren. Wel, pompen of verzuipen is de oplossing voor het probleem. Want als je een set aan kaarten krijgt in de eerste ronde en die zijn slecht, wel in de tweede ronde ga je die doorgeven aan jouw buurman en je krijgt de kaarten van een buurman ook. Dus iedere speler gaat met iedere set aan kaarten spelen, waardoor het een eerlijk spelletje is. Toch voor de helft. Nee, jij wil gewoon eigenlijk op elk moment niet de speler zijn met de hoogste kaart voor zich, want dan ben je aan het verzuipen en dan ga je een van jouw reddingsboeien moeten gebruiken. En als je al jouw reddingsboeien op zijn in een ronde, dan heb je die ronde, lig je eruit eigenlijk en heb je één minpunt. Dus je wil zoveel mogelijk reddingsboeien overhouden door op het juiste moment de juiste kaart te spelen. Het werkt heel simpel met nummertjes die erop staan. Voilà, dat zijn alle titels die ik de afgelopen maanden heb ingeplikt. Nu komen we bij de titels die ik heb gespeeld, maar waar er nog geen filmpje van bestaat. Dus eigenlijk vanaf nu moeten jullie goed jullie oren spitsen. Zijn er hier spellen waarvan jullie graag een filmpje zien verschijnen? Dan moeten jullie dat zeker melden in de commentaren hier beneden. En ik begin met een simpel kaartspelletje, net zoals het vorige. We hebben hier Hands. En dit spelletje is heel snel uitgelegd. Je hebt kaarten met handgebaren op. En eigenlijk is het de bedoeling dat je in de groep iemand vindt die dezelfde kaart op handen heeft. Als je dat hebt, mag je die allebei afleggen en dan mag je een nieuwe kaart trekken. En bij die nieuwe kaarten zitten soms van die groene kaarten, waarbij je eigenlijk twee handen moet gebruiken. Alle andere kaarten is met één hand dat je het gaat gebruiken. Er zit van alles tussen. En als je iemand ziet met twee handen gebruiken, dan moet je die zo snel mogelijk nadoen. En degene die als laatste dat gebaar nadoet, die moet de kaart nemen en dat is een minpunt dat je dan krijgt. Dus je wil natuurlijk die minpunten van die groene kaarten vermijden. Dit is pure chaos. Je wil allemaal rond tafel zitten en je wil iedereen goed kunnen zien, dat is belangrijk. Maar er zijn momenten dat eigenlijk meerdere mensen beide handen aan het gebruiken zijn. Er zijn verschillende gebaren die je moet uitvoeren. Dus je moet eigenlijk constant opletten op wat anderen aan het doen zijn. En je bent eigenlijk vooral zo gefocust op jouw kaarten en of je niemand ziet die de gebaren doet die jij op jouw kaarten hebt staan. Of je bent ze zelf aan het uitbeelden. Chaos, maar plezant chaos. Als je het een paar keer speelt, dan weet je wat ik bedoel. En dan komen we tot een zwaarder spelletje. En dit is ook een solo spelletje. De clevere titel zegt het eigenlijk al, Legacy of You. Het is een soort van legacy game ergens wel, omdat er kaarten bijkomen en verdwijnen. Alleen moet je ze niet kapot scheuren, je hoeft ook geen stickertjes te plakken. Maar het spel evolueert wel als jij de campagne speelt. Dit is eigenlijk een balanceeroefening tussen grondstoffen die je hebt om op te gebruiken. En anderzijds, ja, de dingen waar dat je die aan moet opgebruiken, maar ook een deck. Je hebt eigenlijk een deck van 10 kaarten om het spel mee te beginnen. Er zijn heel veel manieren dat die deck kan slinken, want je moet kaarten blind opofferen. Wat ik niet zo'n leuk aspect vind dat het blind is, maar goed, dat zorgt voor de nodige drama zeker. Dus je wil eigenlijk ook constant kaarten bijverkrijgen die je in jouw deck kan stoppen. De kaarten die je in deck stopt, die leveren niet meteen iets op. Kaarten die je uit jouw deck haalt, en die zijn sterker eigenlijk. Dus daar kan je meer grondstoffen van krijgen. Dus je wil op lange termijn natuurlijk het goed doen, dus je wil in het begin eigenlijk heel veel dingen doen die minder efficiënt zijn, zodat je op het einde kan openbloeien. Als het ware. En de bedoeling is om de rivier te stoppen of om de kanalen te graven, zodat de rivier niet zorgt voor overstromingen. Dus er zit wel wat thema in het spel, maar ik ben geen fan van het verhaal. Het heeft telkens wel verhaalelementen in de campagne, maar het kan me echt niet boeien wat er zich afspeelt. Het kan misschien aan mijn persoonlijke smaak liggen, maar ik vind het helemaal niet interessant. Dus ik heb de campagne zelfs niet uitgespeeld, omdat ik ook het de rest van het spel een beetje repetitief vond. Er kwamen wel kaarten bij die het dan veranderden, maar er waren ook momenten dat je zoiets had van oké, ja, nu heb ik iets gedaan dat meestal als goed ervaren wordt, dus ik ga beloond worden, maar de beloning was een verhaaltje en dan merk je dat het verhaaltje eigenlijk zorgt voor een negatieve impact. En dat zijn dan elementen dat ik denk, ja, dit vind ik nu echt wel storend, dit doet afbreuk aan ja, de logica van het spel. Voor het algemeen genomen zijn de verhaaltjes wel positief, maar ja, ik kan er toch wel een specht mee hebben. En ik vond dat ik altijd dezelfde balansoefening aan het doen was, maar net een beetje anders. Je hebt weinig spelingsruimte, vind ik, om
heel extreem een bepaald pad te volgen, want alles is zo nauw met elkaar verbonden. Ik heb ook de minis gespeeld, ook toch 4 van deze minis. Ik had er al eentje gespeeld, die staat op mijn kanaal Loot Shoot Whiskey. En nu heb ik er nog 4. Ze zijn heel snel gespeeld, binnen 10 minuutjes. De uitleg duurt meestal langer, dus als jullie hier filmpjes van willen zien, dan gaat het een langere video zijn dan dat jullie het spel zelf aan het spelen zijn. Maar het is een optie zeker. Ik vond wel dat deze 4 zijn nu toevallig, deze 3 zeker, zijn toevallig wel heel erg hetzelfde. Deze is net een beetje anders, maar toch nog gelijkaardig, want ze werken allemaal met een dobbelsteen en een potlood. En je rolt iets en dan teken je iets. Moon River is eigenlijk een King Domino variant. En we hebben ons dus al heel wat varianten. We hebben Queen Domino, we hebben King Domino Origins. En eigenlijk vind ik bijna alle varianten het minder doen dan het oorspronkelijke, omdat het zo, ja, zo eenvoudig is, zo elegant eigenlijk. Ik snap wel, sommige mensen willen net iets meer vlees aan het bot. En ik denk dat Moon River daarvoor de gepaste oplossing is. Maar zelf neig ik toch nog altijd naar de essentie van dit spel. Hier heb je mogelijkheden om met elkaar in interactie te gaan. Je kunt koeien stelen bij elkaar. Het heeft een beetje een cowboy thema. Ik vind er heel veel leuke dingen aan toegevoegd. Maar voor mij zijn de pestelementen niet nodig. En ik ga toch eerder neigen naar de gewone King Domino of Origins. Nunatak, een fantastisch uitziend spel. Ik heb eigenlijk de review al gegeven. Dus daar heb ik eigenlijk wel een filmpje van opgenomen. Ik heb me hier danig mee geamuseerd, omdat het heel vlot speelde. De solo variant vond ik een tikkeltje minder wel. Die zou ik niet graag opnieuw spelen. Maar over het algemeen genomen is het een spel dat dik in orde is. Alleen bleef ik een beetje op mijn honger zitten naar zo echt de strategische mogelijkheden. Het is meer een tactisch spel. Maar dat kan ook leuk zijn natuurlijk. Willen we dan meer strategie, dan moeten we misschien Stroga nog op tafel gooien. Die heb ik nog niet zoveel gespeeld. Het is ook eentje van de ten ondergegane Game Brewer, de Belgische uitgeverij die helaas nu niet meer bestaat. Maar dat wil niet zeggen dat ze slecht spel hebben uitgebracht. En Stroganoff is eentje dat me op geen enkel vlak echt interesseerde. En toen ik de spelregels las en eigenlijk ook solo heb getest, vond ik het ook maar heel meh. Maar toen heb ik het gespeeld met 2. En ik vond het niet eens. Ik zag al meer potentieel, de mogelijkheden openden zich. En ik denk dat het alleen nog maar beter gaat worden als ik het met 3 of met 4 speel. Tenminste, als spelers ook snel beslissen. Want wij hebben het eigenlijk, denk ik, op minder dan 1,5 uur gespeeld. Het wordt toch een stevig spel. Dus ik denk echt wel, als iedereen goed vlot wegspeelt, dat er niet te veel analysis paralysis plaatsvindt, dat het echt wel een heel leuke ervaring kan zijn. Ik zou het echt wel aanraden. Ik wil deze graag opnieuw spelen. En dan een verrassing die hier niet aanwezig is, Zeeslag. Zeeslag heb ik deze maand nog eens, of afgelopen maand nog eens gespeeld. Jullie kennen het misschien wel, proberen te raden waar de bootjes zitten. En ik vind het wel iets plezant, maar het duurt langer dan het plezant is. En dat heb je bij klassieke spellen, vind ik wel vaker. Dus ik denk dat het mechanisme van het raden en dat aaneensluiten is wel interessant. Ik heb zelfs een spelideetje gehad dat daarmee te maken heeft, maar er mag iets rondgebouwd zijn voor mij. Dan hebben we een veldspel, zowaar. Ik heb het in mijn top 100 al veel over veld gehad. En Aquasphere is eentje die de mensen is ontgaan. Eigenlijk wel een steengoed spel. Ik denk dat veld heel weinig slechte spellen heeft gemaakt. Je hebt in deze eigenlijk een soort van onderzoekstation onder water. En je probeert er eigenlijk met behulp van de robotjes van alles te programmeren. Het is geen programmeerspel, maar je moet wel eerst jouw actie zeggen. Oké, ja, die wil ik uitvoeren en pas daarna ga je die kunnen uitvoeren. Maar het is niet zoals Robo Rally of zo, een programmeerspel. Dit is een heel tactisch spel, ook een bizar spel in de zin van puntentelling. Want er zijn eigenlijk plaatsen op het puntenspoor waar je niet voorbij kan tenzij je iets betaalt. Je kan heel veel punten scoren en dan zoiets hebben van, oei, ik heb geen kristallen om af te geven, dus ik kan hier niet voorbij. Ik kan niet meer punten scoren. Dus dat is wel interessant, vind ik. Dat is een interessant principe. Het kan wel een pijnlijke manier zijn om op die manier punten kwijt te spelen. Het viel me ook wel op dat ik op een of andere manier deze heb geowned. Alsof ik iets heel anders aan het doen was dan de tegenstanders. Want ik denk dat ik halverwege het spel al dubbel zoveel had. En tegen het einde van het spel is er eigenlijk weinig verandering gekomen. En we hebben met 3 gespeeld. Ik wil nog wel eens meer spelen, maar ik ga ook niet per se zeggen dat het mijn favoriet is. Ik vond het een leuke ervaring, maar als ik die niet meer speel, denk ik dat het ook wel oké is. Maar een tweede keer zou misschien toch nog wel eens nodig moeten zijn, om te zien of het toeval was, een toevalstreffer.
Dan hebben we ook deze nieuwe cities. Ik vond de doos hiervan eigenlijk, dat is hetgene wat me heeft aangesproken. Op basis hiervan dacht ik van, ja, die wil ik precies wel spelen. En het is een spel van Phil Walker Harding. Ik ben er dikwijls nogal eens lovend over, maar ook kritisch. In de zin van, hij maakt meestal spellen met één fantastisch element, die heel simpel aanvoelen, maar toch vernieuwend ergens zijn daardoor. Maar die na 2-3 keer spelen ook al voelen van, ja, oké, ik heb het wel gezien. Bij cities zit er net iets meer variatie in, doordat je verschillende steden hebt die je kan bezoeken met net iets andere regels. Maar in basisbeginsel is het nog altijd een verschrikkelijk simpel spel, dat je eigenlijk met iedereen kan spelen en dat eigenlijk na een paar potjes misschien wel een beetje hetzelfde gaat aanvoelen. Maar aangezien die maar een half uurtje speelt, ben ik weer eigenlijk wel enthousiast. Deze speelde vlotter dan de vorige die ik van hem heb gespeeld, met waar je moest magische spreuk leren. Ik ben even de naam kwijt. Die vond ik ook wel leuk, maar dan vind ik deze net toch een tikkeltje beter. Misschien omdat hij heeft samengewerkt met Steve Finn, de maker van Biblios onder andere. Dan heb ik ook Intarsia al eens kunnen proberen. Dat is ook eentje waar 999 Games mee op de proppen gaat komen in het najaar. En ik heb het eigenlijk één of een drie kwart spelletje gespeeld. En ik denk, het wordt vergeleken met Azul en zo. Het is wel iets met componenten die je gaat puzzelen. En wat ik hier wel interessant aan vind, is dat er quasi geen geluk in zit. Je gaat eigenlijk zelf kiezen welke kleuren kaartjes je wil verzamelen. Je pakt gewoon kaartjes van de stapel waar dat je in geïnteresseerd bent. En dan moet je met die kaartjes eigenlijk jouw acties financieren. Waarbij je ook jokers hebt, waarbij je iets meer flexibiliteit hebt. En dan probeer je eigenlijk zoveel mogelijk componenten op je bordje neer te krijgen. Dan heb je eigenlijk een heel ander bordje waar dat ontstaat wat de beloningen zijn. En daar ga je eigenlijk, als je het spel helemaal kent, waarschijnlijk op gefocust willen zijn vanaf het begin. Dus je kan echt wel wat proberen vooruit te plannen en je probeert net iets efficiënter te zijn dan jouw tegenstanders, want dan heb jij de betere beloningen. Ik heb ook nog eens een trick-taking game gespeeld, eentje met dobbelstenen. Deze heette Mori. En je gebruikte eigenlijk, de dobbelstenen werden in het midden gelegd. En je kon eigenlijk, als je een trick won, kon je een dobbelsteen nemen die al op een bepaalde zijde lag. En die kon je dan later gebruiken om een kaart, zogezegd, in die kleur te spelen op van de zijde waarop de dobbelsteen lag. Dan hoefde je geen kaart uit je handen te spelen, waardoor eigenlijk iedereen ook een ander aantal kaarten op handen had. En dan probeerde je eigenlijk op het einde, dat was wel een raar scoringsmechanisme, waarbij je skulls, denk ik dat het waren, dat je die probeerde te vermijden. Maar ook weer niet, want als je de tweede meeste had, dan leverde het punten op. Als je de meeste had, dan verloor je punten. Dus dat was eigenlijk wel zo een moeilijke balans om net juist te hebben, maar ik denk dat toevallig waarschijnlijk net goed geslaagd was bij mij, waardoor ik deze wel gemakkelijk heb kunnen winnen. Over winnen gesproken, Rats of Wistar was een heel ander verhaal. We hebben hem twee keer achter elkaar gespeeld, wat mogelijk is, omdat eigenlijk, als je hem eenmaal kent, duurt die een dik uurtje, zou ik zeggen, eerder misschien anderhalf uur. Ik heb hem twee keer achter elkaar gespeeld met dezelfde persoon. En de eerste keer heb ik verloren. Ik zag al van ver af komen dat ik ging verliezen, maar uiteindelijk was het verschil redelijk klein, 40-49. En toen hebben we opnieuw gespeeld en ik had zoiets van, ja, net zat het wat tegen, bolden voor geen meter. Het is echt wel een heel tactisch spelletje, in tegenstelling tot wat de doos doet vermoeden misschien. En de tweede keer had ik eigenlijk wel een motortje op gang gekregen en toen had mijn tegenstander 40, net zoals ik, maar ik had 98. Dus ik had eigenlijk het dubbel van hem de vorige keer. En ik denk dat dat geweldig is aan het spel enerzijds, maar anderzijds ook een probleem met het spel. Want ik denk niet dat je het altijd zomaar even in de hand hebt voor het goed te krijgen. Soms moeten de puzzelstukjes gewoon per ongeluk juist op zijn plaats vallen. Je gaat ook onder andere een huis herkennen met jouw ratten. En daar zijn veel kaartjes met opdrachten. En die worden pas omgedraaid van zodra iemand effectief die kamer binnengaat en daar een actie voor spendeert om die om te draaien. Wel leuk hieraan is dat je ook jouw eigen huisje kan uitbouwen met van alle nieuwe tegeltjes. En ik denk dat veel mensen deze wel leuk zullen vinden daarom. Maar het leukste wat ik hier aan vind, of het origineelste misschien, is dat je eigenlijk met een wiel jouw acties gaat kiezen. En je gaat gewoon, het is eigenlijk worker placement, je zet jouw rad op een bepaalde positie in dat wiel. Maar dat heeft eigenlijk drie segmenten. En in die drie segmenten kan je eigenlijk helperratjes plaatsen. En als je die daar eenmaal plaatst, dan gaan die eigenlijk bepalen hoe sterk je actie is. Dus als er geen enkele rat in dat gebied staat waar dat jij jouw hoofdrad zet, dan kan je die actie op sterkte 0 uitvoeren. Dus je wil er eigenlijk ratten hebben. En het verschuiven van die ratten constant is ook een belangrijk onderdeel van het spel. En dat vond ik wel een interessante puzzel.
Maar het is wel echt noodzakelijk en logisch ook dat je snel aan meer ratten wilt geraken, zodat jouw acties sterker kunnen worden. Ik heb ook voor het eerst Search for the Lost Species kunnen spelen en dat is eigenlijk een soort van opvolger van Search for the Lost Planet. Nee, Planet X denk ik dat de titel is. In ieder geval, jij gaat eigenlijk door middel van deductie en door vragen te stellen, soort van, zou je kunnen zeggen, proberen te achterhalen waar de dieren zitten. En er zijn vier diersoorten die eigenlijk elk hun eigen regels hebben die je eigenlijk probeert wel te lokaliseren. En op basis daarvan, door de plaatsen eigenlijk die overblijven, ga je proberen te achterhalen waar zitten lost species. En die heeft dan ook weer telkens andere manieren om de puzzel te laten kloppen. Dit voelde een beetje aan als een sudoku-puzzel, maar dan met dieren in plaats van cijfertjes. En het werkt eigenlijk grotendeels doordat er een app beschikbaar is die eigenlijk alles aanstuurt. En in het beste geval heeft iedereen een gsm met die app geïnstalleerd, waarbij je de code kan delen, zodat iedereen hetzelfde spel aan het spelen is. Ik ben eigenlijk tot de constatatie gekomen dat ik deductiespellen niet zo graag speel. En dat heeft denk ik veel te maken met dat er een soort van willekeur uitgaat van de eerste vraagstellingen. En als je daar geluk mee hebt, dan krijg je daar veel informatie uit die je dan opnieuw kan gebruiken om beredeneerde vragen te stellen. Maar het kan ook zijn dat je daar slecht mee wegkomt en dat het echt niet op gang komt en dat je eigenlijk een beetje moet gokken van ga ik nu dit vragen of ga ik nu dit vragen om de juiste uitkomst te hebben. En dat vond ik hier heel sterk aanwezig. Ik vind het spel heel goed in elkaar zitten, dus als je van deductie houdt, is dat echt geen probleem, dan moet je deze zeker spelen. Maar ik vind het tekortkomingen van het genre die voor mij steeds minder en minder lijken te werken. Ondanks dat ik heel gemakkelijk heb gewonnen, ik had ten opzichte van andere spelers een hoge score, en ik heb eigenlijk vooral geteerd, en dat is misschien interessanter dan dit spel, ik heb geteerd op hun vragen en op hun informatie en op de dingen die zij hebben aangeduid van ja, ik weet het. Dus ik heb eigenlijk vooral de mensen gelezen in plaats van mijn informatie van het bord gehaald. En daardoor heb ik kunnen winnen. Dus dat is misschien een sterk punt, maar toch is het niet mijn genre. Skyrise is een spelletje waarbij je eigenlijk gaat moeten bieden, maar je doet dat door de hoogte van jouw gebouwen. Daar staan nummertjes op, iedereen heeft andere nummertjes. En wat ik er cool aan vind, is dat je eigenlijk één speler kiest van oké, ik wil dit gebied, daar wil ik bouwen en die zet dan een bepaalde toren en dan moet je altijd in een naburig gebied ten opzichte van het laatst gespeelde gebouw moet je eigenlijk zelf zeggen ik wil hier bouwen en ik wil dat veel liever dan jou, dus ik ga een hogere toren plaatsen. En enkel degene die als laatste het hoogste bod heeft, die mag zijn toren effectief plaatsen, alle andere gebouwtjes die verdwijnen terug. Geniaal principe, dus als je van beatspellen houdt zou ik deze zeker eens bekijken, want het werkt heel vlot op die manier. Maar doordat iedereen andere cijfertjes heeft, vond ik het eigenlijk in het begin niet zo heel eerlijk. Nu, het is niet per se belangrijk om in het begin meteen alles te kunnen vol te bouwen. Het hangt een beetje af van de doelen die er liggen waarschijnlijk, want je kan met verschillende doelen spelen. Dus dat zal allemaal wel belangrijk zijn. Maar dit is zo'n spel waar je heel afhankelijk bent van wat andere spelers beslissen. En zij kunnen echt de nagel in jouw doodskist zijn bij momenten. Of ze kunnen er wel voor zorgen dat je het spel gaat winnen. Soundbox is een party game waarbij je eigenlijk samen probeert de geluiden te achterhalen. Je probeert samen te werken, maar één iemand gaat toch het grootste werk moeten doen, want die gaat de geluiden moeten koppelen aan een bepaalde omschrijving. Een omschrijving zou kunnen zijn brandweerman. Een brandweerman op zich maakt geen geluid, maar jij moet dan geluiden maken die daarmee te maken hebben, zodat de speler weet, bedoelt de brandweerman. En natuurlijk is de speler die moet raden, geblinddoekt. Dus je kan je al voorstellen wat een cacofonie van geluiden dit wordt als je dit aan het spelen bent. Dus daar moet je van houden, maar vond het zeker geen slecht spel. En dan hebben we ook Wormspan, daar ga ik het uitgebreider over hebben in mijn compilatievideo van Wingspan. Tot daartoe alle spellen die ik voor het eerst heb gespeeld in de afgelopen 2 maanden. En dat probeer ik ook iedere volgende aflevering te doen. Maar wat ik ook ga doen, zijn een aantal spellen eruit pikken die ik deze maand, of de afgelopen 2 maanden in dit geval, opnieuw heb gespeeld. En die eigenlijk nog nooit een uitlegfilmpje of nog nooit eerder misschien gereviewd zijn op mijn kanaal. Maar om jullie een idee te geven welke speel ik nog. En dit zijn dus ook waarvan je kan zeggen, daar wil ik toch even wel iets van weten. Het begint met een heel actief spelletje à la carte. Een spel dat eigenlijk al misschien 20 jaar oud is. En het is een spelletje waarbij je gaat menus of gerechten moeten koken. En je doet dat eigenlijk door het tegeltje te kiezen van dit gerecht ga ik koken. En daar staat dan op welke temperatuur dat moet hebben en ook welke kruiden daarbij moeten. Want dat zijn om een of andere reden de 2 belangrijke dingen.
En dan ga je dat eigenlijk kruiden, en dat vind ik een grappig mechanisme. Je hebt eigenlijk voor ieder soort kruid heb je eigenlijk een glazen potje met een kleine opening. En dan ga je eigenlijk in een vloeiende beweging dat moeten doen en dan terug je potje normaal houden. En je mag het niet overkruiden, maar dan moet er natuurlijk wel kruiden op. Dus het werkt met eigenlijk actiepunten. Je hebt 3 houten lepeltjes en je kan dus 3 keer iets doen. Ofwel de temperatuur verhogen, maar dat werkt met een dobbelsteen. Dus daar moet je wat geluk mee hebben af en toe. Ofwel ga je dus inderdaad zeggen van ja, ik ga het wat kruiden. En dan, je mag het zo lang ondersteboven houden als je wil. Maar wat je niet mag doen is ermee schudden. Dat werkt heel goed met kinderen. Dat is meteen, het spreekt tot de verbeelding, laat ons zeggen. En dan is er ook nog een gerecht dat iedereen mag maken. En dat is een pannenkoek. En dan moet je die ook nog kunnen omdraaien door de pan omhoog te doen en die terug op te vangen. Dat is zeker niet het gemakkelijkste gedeelte, ook niet voor volwassenen. Eigenlijk heb ik die lang geleden eens toevallig op een beurs gespeeld en dan heb ik hem vele jaren later tweedehands gekocht met het idee van, ah ja, dat vond ik toen wel grappig. En ondertussen is die met kinderen al een aantal keer op tafel gekomen. Dus dat maakt het wel leuk. Ik zou het niet per se bovenhalen met een volwassen groep, ook al is het met het omdraaien van de pannenkoek nog altijd uitdagend genoeg. Nog zo'n spelletje dat ik op een beurs heb leren kennen is Arborea. Alhoewel, ik kende het al op voorhand en ik was wel curieus door de filmpjes die ik ervan had gezien. En dat was op zomerspel, ik heb die daar gespeeld en eigenlijk is die wel een beetje blijven hangen. Dus toen ik de kans zag om een tweedehand te kopen, heb ik zeker niet getwijfeld. Ik wou deze nog wel op tafel krijgen en dat is ondertussen gelukt met zowel solo 2 als met 5 spelers. En ik ga eerlijk zeggen, 5 was veel te lang. Dat was het misschien niet waard. Ik bedoel, het is speelbaar met 5. Ik denk dat we er toch 3 uur en een half over hebben gedaan. Dus het is nog niet overdreven. Ik denk dat het beter tot zijn komt met net iets minder spelers. En het is eigenlijk een worker placement spelletje waarbij de tijd belangrijk is. Wordt daardoor vergeleken met Solken, die ik dan zelf weer niet heb gespeeld. Maar hoe langer je wacht om jouw werkers terug van schuivende tegeltjes af te halen, hoe beter de beloning zou moeten zijn. Leuk aan dit spel vind ik vooral, en het voelt ook een beetje origineel aan, vind ik, want ik kan het niet terugwijzen bij veel spellen, is dat je eigenlijk positieve interactie hebt. Enerzijds doordat je elkaar gaat vooruitduwen op die sporen, en anderzijds doordat je ook grondstoffen verzamelt die voor iedereen te gebruiken zijn. Dus alle grondstoffen die ik produceer in mijn beurt, maar niet opgebruik, die kunnen andere spelers gewoon vrij gebruiken. Leuk is dat ik daar ook voor gecompenseerd word voor de moeite. Dus ik gebruik ze niet op, maar ik krijg daar wel punten voor. Dat is een heel leuk systeem. Alleen, ja, als je met 5 speelt, je moet niet verwachten dat als je iets bepaald produceert, dat dat er nog altijd is wanneer je terug aan de beurt komt. Dus dat maakt het moeilijker. Vandaar dat ik ook denk dat die met iets minder spelers nog net iets beter is. Maar binnenkort gaan jullie die video wel zien verschijnen. Er zat zelfs ook nog een uitbreiding in mijn Kickstarter versie. En die voegt er ook nog wat leuke elementen toe, vind ik toch. Ik heb afgelopen maanden ook nog eens Cascadia op tafel kunnen krijgen. Ik heb Cascadia niet. Dus het moet altijd op andere locaties, andere momenten gebeuren dat ik deze kan spelen. En het was weer in zover. Ik was dit keer in een spellencafé met nieuwe mensen. En ik had zoiets van, ah, Cascadia staat hier op de rekken, op de demo rek om te proberen. Laten we die nog eens boven halen. Want ik weet niet wat de mensen, welke kennis zij hebben, welke voorkennis ze hebben, hoeveel spelletjes zij spelen. Cascadia krijg ik aan iedereen wel uitgelegd, dus ideaal daarvoor. Jullie kunnen natuurlijk ook op deze stemmen voor daar een filmpje van te verkrijgen, maar die heb ik momenteel niet, dus dan gaan jullie misschien een beetje langer moeten wachten. Ook al een tijdje geleden dat ik hem nog had gespeeld was Fearsome Floors. 2 jaar geleden in mijn eerste top 100 die ik deed, heeft Bert van 99 Games die vernoemd als een van zijn favoriete spellen. En ja, ik heb die daarna op de kop kunnen tikken. Ik was van plan om er heel snel een review van te maken, maar op een of andere manier is dat er nog niet van gekomen. Maar het idee van dit spel is betrekkelijk simpel. Je hebt eigenlijk een soort van dungeon, ja, heel basic, een lege ruimte eigenlijk. Aan de ene kant is een deurtje waar het monster uitkomt. Aan de andere kant is er ook een deurtje waar dat de spelers uitkomen. Jullie moeten bij het deurtje van het monster geraken zonder te worden opgegeten door het monster. Dat is heel simpel. Er zitten geen dobbelstenen in. Jullie bewegen gewoon een vast aantal vakjes dat staat op jouw fiche. Bijvoorbeeld het fiche zegt, ah ja, nu mag ik 6 stapjes zetten. Daarna draai je het om, zodat je weet dat je hebt per persoon 3 of 4 fiches, afhankelijk van het aantal spelers. En dan weet je dat je aan de beurt bent geweest, omdat het omgedraaid is. En aan de andere kant staat dan, ah ja, de volgende beurt mag je nu 1 stap zetten. De som is altijd 7. Maar het monster, dat gaat ook bewegen, nadat iedere speler heeft bewogen.
Die gaat altijd gewoon een rechte lijn bewegen. Het aantal vakjes wordt bepaald door een random tegeltje dat je opendraait. En die gaat dan altijd kijken naar links of naar rechts. Ziet hij niemand, dan blijft hij gewoon rechtdoor wandelen. Maar ziet hij wel iemand, links of rechts, dan gaat hij naar de dichtstbijzijnde persoon. Maar tegen dat hij bij die persoon is, kan het nog wel eens zijn dat hij links of rechts weer iemand anders ziet. Dus het is eigenlijk de kunst om je zo op zo'n plaats te zetten, zodat het monster jou misschien wel ziet en naar jou toe gaat. Maar tegen, vooraleer dat hij bij jou is, dat hij toch nog een beetje afwijkt en naar een tegenstander gaat. Dat is echt de kunst in het spelletje, om ervoor te zorgen dat de tegenstander wordt opgegeten en jij niet. En dan eindelijk was het zover. Ik heb hem ooit wel eens online gespeeld, vandaar dat hij in dit segment komt. Maar ik heb hem nu pas voor het eerst in het echt gespeeld. En dat is Odin of A Feast for Odin. Uiteindelijk vind ik dit een geweldig goed spel, zoals de meeste mensen eigenlijk. Het steekt heel goed in elkaar. Het ziet er heel saai uit, het ziet er overweldigend uit. Qua hoeveelheid van acties waar dat je je werkers kan plaatsen. Maar uiteindelijk, als je de symboliek een beetje begrijpt en het upgrade systeem en zo begrijpt, dan valt het eigenlijk allemaal wel mee. Het geeft daardoor wel heel veel variatie wat je kan doen in één spel. Van spel tot spel ga je totaal op andere dingen focussen waarschijnlijk. Ik vind het wel een beetje gepruts. Misschien dat ik hem zelfs liever online ga spelen op termijn. Gewoon om al die fiches en tegeltjes op je bordje te leggen om alles te bedekken. Dat vind ik een beetje een gedoe, maar oké, daar kunnen we nog wel mee leven. En ik heb hem alleen nog maar solo gespeeld tot op heden, dus ik weet nog niet wat dat gaat geven als ik hem moet uitleggen aan anderen en dan nog spelen. Leuk is wel dat er een heel goed sorteersysteem in zit. Er zitten twee doosjes in voor alle tegeltjes. Het overweldigende aanbod van tegeltjes is daardoor net iets overzichtelijker geworden. Dat is echt wel nodig. Misschien dat ik er in een andere video nog op terugkom. Misschien dat jullie zoiets hebben van leg het een keertje uit op je kanaal, zodat ik het ook kan spelen. Ja, ik hoop van niet, want het is wel echt een klepper. Ik ga er mijn werk mee hebben. En Odin is zeker een van de gekendere titels van Uwe Rosenberg. Maar we hebben er nog eentje ook nog vernoemd in mijn top 100, overlaatst door mijn gast Dick. En dat is Fields of Arlen, of de Friese Velden in het Nederlands. En dat is een spelletje dat eigenlijk, ja, net zoals Agricola of Caverna, het beetje dat gevoel geeft van ik ga hier op boerderijen en ik moet zien in het begin vooral dat ik voldoende voedsel ook heb om te overleven. Dat het niet alleen maar is ik bouw en ik bouw, maar ik moet ook een beetje op mijn eten letten. Ik denk dat deze een heel goede balans vindt tussen die dingen. Het interessante hier is dat je ook jouw grondgebied moet vergroten, thematisch gezien, door dijken te plaatsen en die steeds meer op te schuiven. En daardoor eigenlijk je middenvinger op te steken naar de zee, zoals Dick zo mooi verwoordde. Het is echt, het thema komt er heel sterk uit naar voren. En ik heb ook van deze wel de uitbreiding van Odin, hebben die helaas nog niet op de kop kunnen tikken. Maar deze uitbreiding voegt weer eigenlijk meer flexibiliteit toe. En ik denk, het ligt in dezelfde lijn met Odin, maar net iets minder vakjes. En het heeft het interessante principe als je met meer speelt, dat er twee seizoenen zijn. Ik heb deze wel met twee gespeeld, met de uitbreiding zelfs met drie, heb ik ook eens even getest. En die twee seizoenen, dat maakt wel het grote verschil. Dat geeft mij goesting om het met meer te spelen. Want dat is echt wel, als je solo speelt, kan je niet overgaan naar een ander seizoen. Je moet je acties kiezen in dat ene seizoen. En als je met meer speelt, mag je één keer beslissen van oké, nu ga ik overlopen en een actie doen uit het andere seizoen. Je hebt enkel zomer en winter, toch wat dat betreft voor de acties. En als jij dat doet, dan wordt de andere speler startspeler. Dus dat vind ik een interessant mechanisme, want als je het dan niet doet, dan word jij het startspeler allicht. En ik vind dat is een extra dingetje om mee te spelen dat je niet hebt als je solo speelt. Waardoor ik toch wel zoiets heb van ja, ik wil nog eens spelen met mensen in plaats van tegen mezelf. Maar ook hier heb je heel wat mogelijkheden, paden om te bewandelen en je gaat niet alles echt gebruiken in één spel. Over thematische spellen gesproken hebben we Gutenberg ook. Hierbij gaan we proberen de boekdrukkunst, zoals die ontstaan is, ook na te bootsen eigenlijk. En ik vind het leuk, hetgeen wat me hierin heeft in aangetrokken zijn de componenten eigenlijk. Je hebt houten blokjes met daar de letters op, alsof het, ik weet niet wat de officiële naam is, maar alsof het stempels zijn waarmee je de letters kan drukken in de boeken, zoals dat vroeger gebeurde. Het heeft ook een mechanisme waarbij je drie wieltjes kan plaatsen op je persoonlijk bord en daarmee eigenlijk in het begin van de ronde kan je die draaien en heb je speciale acties die je dan kan doen in die
ronde en die kan je bijkopen. Ik vind dat misschien niet het beste mechanisme. Wat ik wel een leuk mechanisme vind, wat we ook ongeveer in Fresco terugvinden, is dat je eigenlijk voordat de beurt begint, dat iedere speler achter zijn bordje gaat bepalen hoe sterk wil ik welke acties doen. Bij Fresco is het meer van, oké, hoe vaak wil ik een actie doen? Hier is het meer van, als ik er meer blokjes zet, mag ik het als eerste doen? Want je gaat iedere actie eigenlijk maar één keer doen. En dan gaan we doorheen de verschillende acties, zoals verf verzamelen, jezelf verbeteren op een aantal sporen die dan weer belangrijk zijn om boeken te drukken, of onderdelen daarvan. Het heeft een hele krappe economie, waardoor je steeds het gevoel hebt van, ik wil meer van dit, ik wil meer van dat. En dat vind ik meestal wel leuk. En ook dat, ja, dat moment dat je toont, dat is altijd zo'n moment van, ah, ik had toch daar een blokje meer moeten zetten. Dus dat is ook een beetje frustrerend, maar ja, nog plezant. Heel lang geleden was het, denk ik, misschien wel 3 jaar of zo, dat ik Nightmare Chess nog heb gespeeld. En ik heb het nu nog eens even kunnen bovenhalen. Ik heb het eigenlijk nog niet voldoende gespeeld om te zeggen van, ik ga het nu reviewen. Maar Nightmare Chess is eigenlijk gewoon het schaakspel. Dat zit niet in de doos. Maar wat je erbij krijgt in de doos is een set aan kaarten. En die zorgen ervoor dat het spel dat we kennen en allemaal zo leuk vinden misschien, dat dat ineens een heel andere dimensie krijgt. Want in jouw beurt mag je 1 van je handkaarten spelen. En die kaarten die kunnen echt de wereld helemaal veranderen. Je kan stukken verstenen soms. Je kan de regels van het schaken helemaal veranderen. Ik had dit keer weer een intoxicated loper. Iedere keer als ik de loper verplaatste, mocht mijn tegenstander die daarna nog 1 vakje naar een naburig vakje bewegen. Dat soort dingen waardoor je toch zo uit je lood wordt geslagen. Ik had bijvoorbeeld een paard kunnen creëren door de kaarten dat ofwel bewoog als een paard, ofwel als een koning. Dus ik kon eigenlijk ook gewoon 1 stap zetten en dan... Ja, ik kon eigenlijk met dat paard quasi de koning altijd schaak zetten als ik eenmaal bezig was. Maar uiteindelijk moet je een beetje proberen op basis van de kaarten in het begin van het spel een goede deck samen te stellen. En ik heb nu eigenlijk heel random gedaan. Ik heb gewoon gezorgd van, oké, er zitten genoeg punten in, want iedere kaart heeft een bepaalde puntenwaarde. Die van 10 zijn heel sterk. Daarmee kan je het spel breken ineens. Geeft weer andere manieren om over schaken te denken. Dat vind ik er wel leuk aan. Maar het heeft ook een groot nadeel. En soms zijn dat de kaarten... De timing waarop je die mag spelen is niet altijd relevant, zal ik zeggen, op dat moment. En dan zit je met 5 kaarten op handen waarvan je denkt, ja, ik wil ze nu niet spelen, het is nu niet het moment. Maar ja, doordat ik er geen kan spelen, kan ik ook geen nieuwe trekken. Maar misschien moet ik op dat vlak de regels nog eens te goed nalezen, want misschien zijn er wel mogelijkheden om te zeggen, ik speel die zonder dat helemaal uit te voeren. Maar dan nog, ze zijn dikwijls zo sterk dat je denkt, oh, ik ga die zelfs nodig hebben. Ook een spelletje dat ik al eerder heb gespeeld en tientallen jaren eerder is Mastermind. Toevallig heb ik dat deze maand nog eens gespeeld. En we hadden het er straks over deductiespellen. Ik denk dat ik deductiespellen in hun puurheid, in hun eenvoud, eigenlijk nog altijd het beste vind. En Mastermind is daar een voorbeeld van. Ik speel dus liever Mastermind dan The Search for Lost Species. Ook al heeft het geen thema, maar het is wel snel en het is nog altijd deductie. Dan gaan we ook nog een beetje racen in Tiny Turbo Cars. Ik heb ondertussen wat uitbreidingen erbij gekocht. Het is wel een beetje chaotisch. Iets meer dan dat ik leuk vind voor een racespel. Doordat er zoveel kan misgaan, ja, vind ik het ook wel ergens leuk. Ik bedoel, ik wen eraan ondertussen. Het heeft een real-time elementje, waarvoor je echt wel moet openstaan. Ik denk niet dat iedereen dit leuk kan vinden. En meestal is er wel 1 speler die het maar niks vindt. En dat is eigenlijk een soort van puzzelschuifbordje. Je gaat eigenlijk de acties van jouw robotautootje programmeren hier wel. En je gaat dus eigenlijk zo'n schuifpuzzel, ja, je kent dat wel, waar dat je meestal een tekening moet voltooien. Hier zijn dat de acties die je gaat programmeren. En je gaat enkel de middelste 2 lanen van jouw puzzel uitvoeren. Er staat geen timer op, maar de speler die als eerste klaar is, mag als eerste vertrekken met zijn beweging uit te voeren. En als je later vertrekt, dan kan het wel eens zijn dat je begint te botsen tegen andere spelers die op jouw pad staan. Ik vind het geinig, ik vind het goed gevonden, er zitten heel veel sterke elementen in. Het enige nadeel is soms dat het ook wat verwarrend kan zijn met wat is nu juist de sequentie waar ik dingen moet in uitvoeren. Maar als ik dan terug ga kijken in de regels, dan is het daar meestal wel ergens goed vermeld. The Veil of Eternity heb ik al wat vaker kunnen spelen, maar in de eerste plaats online op Board Game Arena.
En dit vind ik echt een geniaal spel. Een spel eigenlijk waarbij je iedere ronde uit een... ja, het is dubbel zoveel kaarten als het aantal spelers. Dus je gaat eigenlijk altijd twee kaarten kiezen. Als je de startspeler bent, mag je als eerste kiezen. Maar daarna moet je ook wachten en moet je de laatste kaart nemen. Dus dat compenseert daarin wel. En dan kan je twee dingen doen met de kaart. Ofwel zeg je, ik moet die kaart niet hebben. En dan geef ik die af voor een aantal munten. Ofwel zeg je, ja, ik wil hem wel hebben op handen. En vanuit je hand kan je eigenlijk kaarten spelen in jouw gebied. Je mag er maximaal zoveel voor je hebben liggen als de nummer van de ronde. Dus we gaan maximaal 10 ronden spelen. Dus op het einde heb je maximaal 10 karakters voor je liggen. En je betaalt met de munten. Maar het muntensysteem is geniaal, maar wel even aanpassen. Je hebt eigenlijk maar plaats voor 4 munten. En ze hebben waardes 1, 3 of 6. Iets anders bestaat er niet. Je krijgt geen wisselgeld als je te veel betaalt. En je hebt maar 4 plaatsen. Dus als je een monster wil verkopen en je krijgt daar 3 munten voor van 1, ja, dan kan je maar beter plaats hebben daarvoor. En dan is het idee om goede combo's te creëren met de kaarten die je ziet verschijnen en de kaarten die je hebt gebouwd. Er zijn heel veel mogelijke manieren om het aan te pakken, maar het komt wel op een aantal goede sets van combo's neer. En ik denk dat het probleem is dat veel mensen aanhalen is, ik heb het al een beetje gezien na 5 of 10 potjes. Ik heb alle mogelijkheden gezien. Er zitten wat weinig kaarten in. Dat is eigenlijk de clue. En ik vind dat ook tot op zekere hoogte. Ik heb het ondertussen denk ik wel al 15, 20 keer gespeeld. Maar ik denk ook wel, die gaan er komen. En ik ben er ondertussen vrij zeker van. Want er is een uitbreiding aangekondigd. Dus er komen nieuwe kaarten. En ik denk dat daarmee dat probleem van de baan is. En dat het dan enkel een probleem is van, oei, er zijn zoveel kaarten. Ik ga ze niet allemaal kunnen verkennen vandaag. Ik ga het meer moeten spelen. Het gebrek aan kaarten is zeker niet mijn grootste bezorgdheid. Wat ik wel een groter probleem vind, is dat hij in fysieke vorm net iets minder vlot speelt dan online. Dus ik ben sneller geneigd om te zeggen, ik ga deze online spelen dan in fysieke vorm. Het heeft met twee dingen te maken eigenlijk. Enerzijds, je kan niet altijd lezen wat er op de kaart staat door de oriëntatie ervan. En ten tweede, er zijn heel veel effecten waar je moet aan denken. En ik vind het zo gemakkelijk dat Board Game Arena dat voor mij doet, waardoor ik veel slechter speel als ik er zelf moet aan denken. Want dan zie ik soms of vergeet ik soms combinaties die, ik hou gewoon met bepaalde dingen geen rekening. En dat maakt het voor mij net iets minder ervaring, maar misschien voor jou niet. Je hebt er misschien geen enkel probleem mee. We hebben er nog twee te gaan. De eerste is een klepper van formaten. Wayfarers of South Tigris of, ik weet niet meer hoe die in het Nederlands heet zelfs, van de Zuidelijke Tigris. Ik denk dat je wel weet over welke ik het voor heb. Het is er eentje uit een trilogie. En de twee andere moeten nog volgen in het Nederlands, maar zijn stilaan beschikbaar in het Engels. Ik weet dat de Kickstarter heeft gelopen alleszins. En wat je hier gaat doen, kan ik moeilijk in een notendop omschrijven. Maar een van de leuke aspecten is dat eigenlijk de mannetjes die je gaat plaatsen voor worker placement-achtige dingen te doen, dat die gedeeld zijn. Dus ik kan ergens een mannetje zetten op een kaart. En waar die kaart ligt gaat bepalen wat de actie zal zijn voor dat mannetje. En daarna koopt iemand de kaart en die heeft het mannetje erbij gekregen. Gratis en voor niets. Dat alleen al vind ik een leuk principe dat hierin zit. Die kaarten die je koopt, die ga je eigenlijk in een mooi systeem leggen. Dat is hetgeen wat me heeft aangetrokken uit het spel eigenlijk. Het ziet eruit als een woestijnachtig klimaat. En daarboven heb je de sterrenhemel. En dat, als je dat allemaal aan elkaar puzzelt, ziet dat er gewoon geweldig uit. Ik vind dat zeer satisfying. Wat minder satisfying is een aantal regeltjes waarbij je echt kaarten van een bepaalde, met een bepaald icoontje gaat moeten zoeken. En dat is vooral bij die sterrenkaarten. Bijvoorbeeld als je de zonkaart vindt en kan bouwen, dan is die 3 punten waard of zo. En als je de maankaart vindt, is die op zich ook 3 punten waard. Maar heb je ze allebei, dan zijn ze elk 7 punten waard. Je bent afhankelijk van een kans. En je kan die eigenlijk niet vergroten door iets te doen, want dat is een van de weinige decks waarin je geen kaarten kunt gaan zoeken. Je hebt twee soorten kaarten waar dat je eigenlijk gewoon met een bepaalde actie kan zeggen, ah ja, ik wil de bovenste 3 zien als er niks in het aanbod ligt dat mij aanstaat. Maar bij de sterrenkaarten gaat dat niet. En dat, dat vind ik toch een beetje een gemis ergens wel. Want dat kan toch wel best belangrijk zijn voor de juiste symbooltjes te vinden. Maar verder, er is zoveel gaande. Ik wil hier gerust nog een half uur over vertellen, maar dat gaan we vandaag niet doen. Liever ga ik besluiten met mijn laatste, en dat is eentje, een afkooksel van een spel dat ook in mijn top 100 staat. Namelijk Kingdom Builder staat in mijn top 100 en dit is Winter Kingdom.
Ik heb hem deze maand voor de tweede keer kunnen spelen. Ik had hem al een keertje kunnen testen. En je hebt meer zelf in handen, doordat het net iets anders werkt. Je mag nog altijd maar één kaart kiezen en dat is het terreinsoort waar je op mag bouwen. Maar het verschil is dat je kan betalen voor actiekaarten eigenlijk die je op handen hebt. En je kan die bouwen door muntjes te betalen. Hoe je muntjes verzamelt is ook weer zoiets dat van spel tot spel kan verschillen. Doordat er een kaartje open ligt dat dicteert wat nu is. Maar die muntjes kan je dan gebruiken om jou... Je hebt vijfhandkaarten denk ik in het begin van het spel. En dan kun je zeggen, oké, ja, die wil ik bouwen. En dan heb je permanent een bepaalde eigenschap. Normaal ga je die bij Kingdom Builder ergens op het bord verzamelen. Maar dat is hier niet het geval. Bovendien begin je al met een sterke eigenschap, namelijk het gebruik van tunnels. Met de tunnels kan je gewoon de regel doorbreken waarbij je normaal gesproken altijd naast jouw eigen gebouw moet bouwen. Bij een tunnel geldt dat niet. Dus je kan gewoon doorheen een tunnel gaan en ergens anders beginnen. Geeft enorm veel flexibiliteit. Dat gezegd zijnde, doordat het net een trapje complexer is, neemt het ook veel weg van de charmes van een Kingdom Builder. Dus ik weet nog niet of deze op lange termijn Kingdom Builder gaat vervangen. Ik zie het mogelijk, want het heeft bij mij ook even geduurd voordat ik Kingdom Builder zo leuk vind als ik het nu vind. Maar momenteel is het nog zeker niet het geval. Momenteel staat hij nog een trapje lager en ik ga hem nog wat meer willen spelen, vooraleer dat ik daar een besluit ga kunnen trekken. Zo, dat waren ze alle 46. Ja, dit zijn er heel veel. Deze video gaat extreem lang zijn. Dat is niet de bedoeling om dat iedere keer te doen. Maar ja, dit waren 2 maanden in plaats van 1 maand. En 2 drukke maanden ook nog eens. En wat ik nu ga doen is niet deze 46 spellen rangschikken. Nee, dat laat ik aan jullie over. Maar wat ik wel ga doen is een aantal prijzen uitreiken. De eerste is het meest fantastische familiespel. En ik heb een aantal genomineerden die het niet hebben gehaald. En dan heb ik 1 winnaar eruit gekozen. Dus, meest fantastisch familiespel. De genomineerde, sowieso Cascadia. Cascadia is een schitterend spel. Omdat het zo toegankelijk is. Is het een van de eerste spellen die ik zou bovenhalen. Moest ik hem hebben. Vandaar dat hij het nog mag halen. Omdat ik hem zelf nog niet heb. Ik denk dat het een absolute aanrader is. Als je begint in de spellenhobby en of je hebt veel vrienden die niet zo gewend zijn om spellen te spelen, dan is het zeker eentje om in huis te hebben. Anderzijds heb ik ook erg genoten van à la carte, omdat het toch iets toevoegt, iets ludiek en iets behendigheid op een andere manier dat je in andere spellen eigenlijk gaat terugvinden. Dus als dat jouw ding is, denk ik dat dit het ideale familiespel is ook wel. En als laatste genomineerde ga ik kiezen voor Cities. Want Cities is ook zo'n spel dat zo vlot speelt en heel toegankelijk is. Phil Walker Harding, ik zeg het iedere keer opnieuw. En ik denk ook wel, als je op een normaal tempo spellen speelt, dan ga je hier nog veel plezier aan hebben. Maar de winnaar in de categorie meest fantastische familiespel is Captain Flip. Ik ben het eens met de kenners van Spiel des Jaren. Dit is gewoon een heel leuk, vlot spelletje. Waarbij zowel beginnende spelers kans maken om te winnen als gevorderde spelers die er toch nog het gevoel hebben uit kunnen halen van ik heb keuze. Ik heb ergens iets te kiezen. Ook al is het flinterdun het laagje keuze dat je hebt en is het grotendeels toch wel een geluksfestijn, toch zijn er mogelijkheden. En ik denk dat daardoor iedereen dit graag gaat spelen, waardoor ik het benoem als meest fantastisch familiespel. Als we het dan gaan hebben over meest elegante expertspel, dan zijn er weer een ander dozijn aan spellen die in aanmerking komen. Nu, ik ga de spellen in mijn top 100 hier buiten beschouwing laten. Anders zou Anachrony natuurlijk winnen. Hier heb ik 2 genomineerden. De eerste is misschien een beetje een verrassing, Legacy of You. Ik denk wel, als je graag solo speelt en je houdt wel van een iets diepgaandere puzzel, waarbij ook wel een klein gelukselementje mag bij komen kijken, en waarbij je eigenlijk wel een evolutie merkt van spel tot spel, dan denk ik dat deze wel iets voor jou kan zijn. Hij speelt bijzonder elegant ook. Ik vind de set aan regels vind ik beter dan de meeste andere spellen van Garfield Games. En ik zeg dat ondanks dat ik hem zelf eigenlijk wat vond tegenvallen na een paar potjes. Maar dat ben ik. Je moet klikken soms bij een spel. En ik denk dat deze bij velen wel zal klikken, maar bij mij iets minder. Als 2e genomineerde kies ik voor Arborea, omdat het wel een uniek ding op tafel kan brengen. Een soort van samenwerking die toch eigenlijk egoïstisch is. Het aspect dat tijd belangrijk is, vind ik meestal wel leuk in bordspellen.
Ik vind het zelf ook een heel mooi kleurrijk bord, maar sommigen zullen het misschien een beetje te druk vinden. Daar kan ik ook inkomen. En naast het tijdsaspect op het grote bord heb je eigenlijk ook de persoonlijke puzzel, waar dat je geen invloed hebt van andere spelers. Dat vind ik meestal ook wel leuk. Dus je hebt eigenlijk altijd wel het gevoel dat je iets hebt opgebouwd. Overlappende kaartjes, zoals bij Circle the Wagon bijvoorbeeld, altijd een succes bij mij. En dan moet je er ook nog diertjes gaan opplaatsen op de juiste plaatsen. Ik vind misschien alleen een gemiste kans dat er hier geen meer variatie is. Dat er geen twee manieren zijn om de dieren te scoren. Maar misschien zou dat ook weer tot te veel verwarring leiden van spel tot spel. Maar ondanks alles wat ik daarnet heb gezegd, vind ik toch het meest elegante expertspel Wayfarers of the South Tigris. Deze klikte helemaal voor mij. Je hebt een beetje het gevoel van, ik ben hier de ruïnes van Arnak aan het spelen, omdat je eigenlijk een soort van, ja, een spoor hebt in het midden van het bord, waar dat je iedere keer grondstoffen voor moet afgeven, of dingen eigenlijk eerder doelen moet bereiken in plaats van dingen afgeven. En dan word je daar weer voor beloond. Een beetje zoals dat spoor aan de zijkant bij Arnak. Anderzijds heb je de werkers die je gaat plaatsen, anderzijds heb je de dobbelstenen waarmee je kaartjes die je hebt verzameld gaat activeren. En ik vind het beloop van het spel heel leuk. In het begin kan je nog niet veel en ga je snel moeten resetten. Maar als je wat langer bezig bent en je begint over de helft te geraken, je hebt twee extra dobbelstenen, je kan heel veel acties doen vooraleer dat je gaat moeten resetten. Ik vind het alleen een beetje jammer dat de solo variant hier, ja, die ging iets te snel. Ik spin het spelletje liever iets uit dat wat trager is en met echte spelers ga je dat sneller hebben dan de solo variant. Daar moet je echt puur aan de efficiëntie denken en dan is het geluksaspect een beetje te storend. Maar als je alles bij elkaar verzamelt, de hoeveelheid dingen die je kan doen in het spel, eigenlijk met een beperkte set aan basisregels die vrij snel te begrijpen zijn, dat is geniaal. Want een beurt is eigenlijk gewoon plaats een dobbelsteen, plaats een werker of pas. En dat zijn de drie opties. En alles wat er rondgebouwd is, hakt er goed aan vast. Dan heb ik nog twee vaste prijzen en nog één uitzonderlijke prijs. Ik denk dat ik misschien iedere aflevering voor een andere prijs ga gaan. Laten we beginnen met de standaardprijzen en dat is de grootste teleurstelling en de grootste verrassing. En dat geldt natuurlijk voor de spellen die ik nieuw heb gespeeld deze maand. Qua teleurstelling heb ik één genomineerde, dat is Kippet. De reden dat ik hem niet laat winnen is omdat ik er totaal niets van had verwacht. En of ja, ik had misschien al eerder verwacht van dit gaat niet mijn spel zijn met dobbelstenen en zo erin. Maar ja, soms als het een groot spelletje is met dobbelstenen, kan leuk zijn. Maar het was echt zo'n negatieve ervaring geweest. En ik weet wel dat het niet iedere keer gaat gebeuren als ik het speel. Maar ik kon echt niks doen. Dit spel heeft mij gespeeld. Daarom zeker nominee waardig. Maar de winnaar hier toch is een spel waar ik veel meer van had verwacht. En toch ergens teleurstellend aanvoelde. De overwinning smaakte helemaal niet zoet in de Search for Lost Species. Ik ben echt tot de conclusie gekomen om deductiespellen te vermijden. En daardoor alleen al is dit misschien wel een teleurstelling. Want ik sluit me nu wel af van een deel van spellen die misschien wel leuk kan zijn, maar waarschijnlijk niks meer voor mij. En dan hebben we de grootste verrassingen. Hier heb ik twee genomineerden. De eerste is Café, een spelletje uitgegeven door Hot Games. En doordat Wiedel erover begon tijdens zijn top 10, was ik inderdaad al wat meer geïnteresseerd. Dus vandaar was de verrassing iets kleiner. Het klonk heel leuk op papier. Maar als ik het ergens had zien staan, had het me totaal niet aangesproken. De looks van het spel vind ik echt abominabel ongeveer. Het scheelt niet veel. Het is echt niet mijn stijl. Maar hoe leuk dat spel in verhouding is, ja, dat is echt geweldig. Maar net niet genoeg een grote verrassing, omdat Wido het eigenlijk wel al een beetje aan mij had verkocht op voorhand. Een iets grotere verrassing dan, ik ben meestal geen fan van de spellen van Gamebrewer. Stroganov, ik vond het er mooi uitzien, maar ik had er eigenlijk weinig van verwacht. En toen ik het solo speelde, dacht ik, oh, dit wordt echt een verschrikkelijk spel. En we waren eventjes bezig, het duurde wel even, vooraleer het op gang kwam. Maar toen vond ik het echt wel leuk met twee spelers. En ik denk dat het alleen maar beter wordt met meer. Of ik denk ook dat het beter wordt de volgende keer dat ik het ga spelen. Dit heeft een beetje een atypische flow, waardoor het toch wel wat wennen was in het begin. Maar de mogelijkheden hier zijn heel uitbundig. En toch zijn de acties vrij simpel. Toch kort en krachtig. Nee, de flow van het spel vond ik echt geweldig. Dus ik kijk er echt naar uit om deze nog eens te spelen. Maar de grootste verrassing toch van allemaal is een spelletje dat coöperatief is. Iets waar ik meestal geen fan van ben.
en iets dat je alleen maar met twee kan spelen. En dat is Sky Teams. Ik denk dat dit echt een geweldig spel is. Des te meer naarmate dat ik de verschillende extraatjes begon te ontdekken. Ik heb één keer maar een heel moeilijk level gespeeld, waarbij ik echt met alles rekening moest houden. En we hebben dit niet gehaald, doordat we vergeten waren dat we ook nog moesten zien in de laatste beurt dat we nog voldoende fuel over hadden. En ja, het was mogelijk. En ik denk echt, met de juiste persoon is dit een geweldig spel. Heb je iemand die totaal niet het idee doorheeft van wat moet ik met die dobbelstenen doen? Ja, dan gaat het een mindere ervaring zijn. Maar ik vond het echt geweldig om te spelen met sommige personen, meer dan met anderen. Het basisspel, het eerste spelletje dat je speelt, vind ik maar meh. Maar naarmate dat er regels bijkomen, aspecten waarbij je rekening moet houden, vind ik het alleen maar stijgen in waarden eigenlijk. En vandaar een grote verrassing toch voor mij. Ondanks iedere goede commentaar die ik er al had over gehoord. En dan nog één categorie die voor vandaag erbij komt, dat is beste party game. Ik heb er niet zo heel veel hier liggen. Ik heb weinig party games gespeeld deze maand, die nieuw waren zeker en vast. Dus van deze spellen zou ik gaan voor Hands. De eerste keer ben ik het zeker niet, was ik er niet meteen lovend over. En ik geef het nog altijd zeker niet meer dan een 7, maar... Dit doet wat het moet doen. Dit doet echt wat het moet doen en zeker in een groep vanaf 4 spelers. Het gaat tot 8, meen je dat? 8, dat wordt totaal chaos. Ik denk dat ik tot 5 ben gegaan, maar 4 of 5 ideaal, maar meer dan dat vroeg. Ik heb hiermee gelachen en ik denk dat een partygame dat doel moet bereiken. Als een partygame dat niet bereikt, is het een slechte partygame. Nee, hier heb ik het meest mee gelachen en beste competitie zou dan eerder zijn, dan bekijken naar Soundbox bijvoorbeeld. Ja, moeilijk gewoon. Moeilijk om dit goed te laten werken en ik denk dat het in de juiste groep ook voor een hele leuke ervaring kan zorgen. En ik vind het persoonlijk zelf een grotere uitdaging dan sommige van de kinderen waarmee ik dit heb gespeeld, om het juiste gebaar te zoeken. Want dit, of weet je wat, dit zelfs, is iets anders dan dit, en dat is ook iets anders dan dat. Dus er zitten echt wel heel kleine nuances in, en je moet dus letten op die details. Swat, ik denk dat ik uitgebreid genoeg ben geweest, toch wat betreft het aantal spellen, maar heb je zoiets van, ik wil toch best wel wat meer horen over de uitleg of de review van een bepaald spel, laat het zeker weten hier beneden in de commentaren, want... Daarvan gaat afhangen wat ik deze maand nog op mijn kanaal zet. Dank voor het kijken, abonneer en dan zie ik jullie volgende keer weer. Bye bye. Dan wil ik jullie nog bedanken om te kijken naar dit filmpje. Als je tot hier bent geraakt in het filmpje, dan ben je echt wel super, vind ik. Je hebt het concentratievermogen van een olifant. Abonneer, dan zie ik je volgende keer weer. Bye bye.